Wij zijn vandaag bij de brandweerkazerne in Oostburg. Er zijn vandaag heel veel bezichtigingen en demonstraties. Komen jullie meekijken? Goedendag, wie bent u? Mijn naam is Ivo de Gijzel. Waarom werkt u hier? Omdat ik het leuk vind om brand te blussen en mijn eigen in te zetten als vrijwilliger voor de gemeenschap. Voor wat is deze open dag bedacht? De open dag is, we krijgen vandaag we hebben een nieuwe hoogwerker en die wordt vandaag overgedragen door de leverancier aan ons. En tevens willen wij een open dag om te laten zien wat wij doen, wat ons vak inhoudt en ook werving van nieuwe mensen. Oké, hoe lang ben je weg van de centrale tot aan de melding? Vanaf de melding, nou de melding komt bij de centrale binnen, dan worden wij opgepiept. En dan gaan wij naar hier en dan rijden we weg en meestal wij moeten binnen 6 minuten vertrekken vanaf melding. Dus op het moment dat de pieper gaat, mogen wij maximaal 6 minuten duren en dan zijn we weg. Kunt u mij vertellen wat hier allemaal te doen is vandaag? Vandaag worden de voertuigen tentoongesteld. Er is een belevingscontainer hoe je ervaart dat je woning in de brand staat. We hebben daar spelletjes voor de kinderen die aan het doen zijn. Er wordt daar nog een demonstratie gegeven met autovrakken en het Cobra systeem. Welke materialen gebruiken jullie allemaal om brand te blussen of andere dingen te doen? We hebben natuurlijk een tankauto-spuit, er zit water in, we kunnen er ook schuim mee doen voor brand. En hebben we achter je heb je nog een hulpverleningsvoertuig voor ongevallen. En we hebben een hoogwerker, een waterwagen hierbij staan. We hebben best wel veel voertuigen hier staan. Oké, bedankt. Hallo, wat komen jullie hier doen? Nou, we komen kijken wat er allemaal staat en gewoon even kijken wat er vandaag gebeurt hier allemaal. En vooral voor de brandweerauto's natuurlijk. En zijn jullie ook al bij de autobrand geweest? Ik was net te laat, maar Sen was er. Maar ik heb een filmpje gezien, dus dat was cool. Ja, het was erg spectaculair om te zien. Dat jullie vol ongeduld volgens mij zijn om er gebruik van te maken. En ik wens jullie er heel veel succes mee, heel veel goede reddingen, maar vol vertrouwen dat jullie dat als ploeg zeker gaat lukken. Succes! Nou, dat was het voor vandaag bij de brandweer. Ik vond het zelf heel leuk. Tot ziens!